Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Aas is mijn optreden van Tim Birkenholz. Maar nog meer. Harm van der Meer komt del. We hebben een mooi verhaal uit de Veenkoloniën van Bert Hadders en Herman Sandman. We praten Welcome to the Village. Het festival gaat wel los. Maar we zetten u daar met Jan Kobus Seuninga. Die is nog niet dood. Zing niet mee. Lege zalen, verlaten steden. Vergeten dromen, een veranderd land. Het wezen lijkt te zijn verplaatst, teruggetrokken aan de schaduwkant. Maar klokken luiden zonder mededogen. Het broeit en borrelt aan de onderkant. 70 centimeter onder de redelijkheid heersen gevoelens van haat en nijd. Op angst gebouwd geestelijk leven. Vertekende beelden door de lens. Zie de praat gare figuren, maar onthoud, wat de mond verlaat, verontreinigt de mens. Hang naar duidelijkheid, verleent gezag aan degene die beter zwijgen kan. Het zijn blinde geleiders van blinden. En ik overpeins mijn rampenplan. Stars shine like eyes. The black night's eyes. The moon in silver dreams falls down in beams. Light of the night. The earth
Ja, normaal gesproken kennen we hem natuurlijk van de band Electric Hollers. Hij wie hier les nog met Rolf de Jong, geweldige bluesartiest. Maar hij zit hier net voor niks alleen, want hij gaat solo op pad. Tim Birkenholz. En ik moet zeggen, het wie even een soort memory lane voor mij. Ik had ooit de eer gehad om Black Sabbath te interviewen. Geezer Butler, Tony Iommi, Londen. Met het zwit onder de oksels, kijk je hem vertellen, wie een stuk jonger. En dat wie wel een hele grote eer. En dit, Tim, is een nummer van Black Sabbath. Ik denk dat het geen toeval is. Want volgens mij, als ik die smaak een beetje zocht, bent u wel een beetje een Black Sabbath man, of net? Jazeker. Ja, het eerste nummer wat ik echt van hem hoorde was via Guitar Hero zelfs. En dat was toevallig met mijn maat die nu roadie en chauffeur is. Gingen we dat samen spelen, vond ik zo vet. En ik wilde daardoor ook meer gaan gitaar spelen. En ik vind Planet Caravan ook zo'n mooi nummer. Dat Butler Geezer had dat beschreven als met je geliefde door de space heen zweven eigenlijk. En zo klinkt het nummer ook wel een beetje. Ik vind het echt te gek. En ook een zwaardere werk. Gewoon de proto-metal of proto-hardrock sound die ze hebben neergezet. Dat is echt te gek. Wij spelen toch meer covers van? Want je bent nog solo op paard. Doe je alleen de covers trouwens, of stel ik nog wel eigen nummers tussen? Momenteel doe ik nog covers. Ja, het is... Kijk, deze hele setup is eigenlijk hoe ik thuis schrijf en hoe ik thuis ook liedjes maak. En ik ben eigenlijk sinds 2011 al bezig met opnames en cover en zelf nummers schrijven. En, dus nu komt er eigenlijk een korte solo-tour aan, samen met, in samenwerking gewoon met Electric Hollers. Dit is mijn eigen zijproject. En ik wil eind dit jaar of begin volgend jaar daar ook een eigen album aan vastkoppelen. En gewoon als muzikaal is dat uitbrengen op cd. En als de vraag naar is, dan komt er ook even een band bij als zijproject. Dus daar heb ik al zin in. Leuk man, spannend. Ja. Black Sabbath heeft meer bands. Ik kan me voorstellen een Led Zeppelin of misschien wel hele oren. Bands die steken een beetje mijn in dit solo-avontuur. Ja, het is, met Electric Hollers doen we vaak de power trio rock, zeg maar. Jimi Hendrix en ook wel een beetje Led Zeppelin-achtige stijl. En soms Santana, maar ik duik nu ook iets meer in de Americana en iets lichtere stijlen. Maar ook bands van de 70s zoals Rare Earth en zo. Het lijkt me heel cool om later echt met een grote band met congas en Hammond, backing vocalisten en echt zo'n festivalband neer te zetten. En daarmee het land door te toeren. Dat lijkt me heel cool. Oh. Ik moet wel rodi worden. Ik geef me niet mee. Ja, nee, heerlijk. Met andere woorden, volle energie. Daar ben je wel wat klaar voor dus. Ja, dat is het voordeel van... Ja, dat is geen voordeel van corona. Helemaal niet. Maar, maar het had verschillende kanten. Hè? Het had een hele negatieve, maar natuurlijk, piksterk werd dingen nu best op vierderkist niet meer kon. Ja, ik zei nog tegen mijn vriendin van... Oké, alles gaat dicht, is goed. Oké, dan ga ik de studio induiken en ik ga oefenen en schrijven. En ik heb momenteel iets van 8 of 9 demos klaarstaan. En die solo-tour is ook deels om dat te bekostigen. Want album laten drukken en laten opnemen is Dure hobby. een dure hobby, ja. Dus daar gaat wat uitkomen. En ik ben benieuwd wat dat is. Ik weet al hoe het klinkt, maar ik ben benieuwd wat het eindproduct is. En het is iets anders dan ik normaal doe. Dus ik heb er zin in. Het is een nieuw avontuur. Perry Verlink, als je hier voor de eerste keer bent in deze studio. Toevallig toen ik solo, daarna met Electric Hollers. Wel grappig, want dat cirkeltje nou een beetje rond als die west is. Ja. Maar gelukkig is het nog wel heel erg terug. Zit je qua muzikant een heel horen Tim Birkenholz dan toen? Lekker pielen en zoeken naar de goede sound. Ja, het is deels het is leuk om te doen, maar je merkt ook snel dat het best wel een ambacht is. Er zijn allemaal tools die je kan leren voor songwriten. En er zijn niet altijd dagen dat je creatief bent. En op dat soort dagen dan doe ik dus andere dingen. Of ik ga dan bezig met geluid of opnames of juist wel schrijven. En gewoon altijd door blijven gaan. En hoe meer nummers je schrijft, hoe beter ze zullen worden, is mij altijd verteld. Dus, dat wel, hè? Dus toch metersmeidje. Ja, altijd. En het voelt nooit alsof je dan echt beter wordt, maar langzaam over de tijd heen, dan is dat een steady groei, maar wel een solid foundation, zeg maar. Ik mag toch even nog die apparatuur met die praten, want dit is de thuisopstelling, zoals me je hast, zoals tu, ik noem het screwst en misschien wel opneemst. Wat hast je hier al hier? Hoe is het net al hier uit te lezen, maar ik zorg al je apparatuur, maar ik zorg een droomopvanger, als je een kompas te lezen. Is dat een beetje een soort compleet emotioneel pakket was je dat del, hè? Nee, ten eerste, ik hou van aankleding. Ja, daarom.
Ja, ik hou van films als Indiana Jones en zo. Avontuurlijk, ook het spel Uncharted. En, Een beetje bijgeloof als dit nodig is. nou, nee, ik hou gewoon van versieringen. Het maakt het iets meer voor jezelf van. Ja, dat heb ik zo gemaakt. Dus, huiselijk. Ja, en voor de rest, ik speel met een drumcomputer en een looper. Want zo oefen ik thuis ook. Dat is heel makkelijk om snel een ritme neer te zetten en een Maar even bepaald snel patroon. telt. Ik bedoel, 1, 2, 3, 4. Ik tel je zeker zo'n 8 9 effecten bakken op verschillende manieren. Ja, dat is echt, en dat kist nog steeds uit de holle. Wist wat het al je doet? Ja, ik had op 2 jaar terug had ik nog een grote paddleboard. Die was iets van 5 keer zo groot. En, dus dit is eigenlijk nog kleiner dan dat. Alleen met al die kabeltjes lijkt het wat een soort van Millennium Falcon fenomeen. Mij bouwen de pet, maar gelukkig is het heel goed spelen. Gisteren nog weer een noemen we even naar de Toerke. Dus is het uiteindelijk, begreep ik, in Noord-Burgum op Njootje Maat. En daarna gist de provincie terug of gist de provincie nog uit? Het is voorlopig nog vooral noordelijk. Ik speel ook in Buckshot Café Groningen. Datum weet ik even niet zo uit mijn hoofd. Maar even op die site zien. Ja, en ik speel in Neushoorn Café. En we hebben gewoon even een solotoetje neergezet. En ondertussen gaan de Electric Holders concerten natuurlijk ook door. Maar voor mijzelf is nu even een solotoetje ook erbij. Dus dat vind ik heel leuk. Daar kan mensen meer informatie vinden dat ze daar solo zien willen. Zit er ergens een agenda gepubliceerd op die site of Facebook of wat dan ook? Ja, sowieso via mijn eigen Facebook, gewoon Tim Birkenhols, sta ik alles op. En dan komt binnenkort ook de hele tourlijst op. En sowieso via Jeroen Revolution Agency, zijn bedrijfsnaam. Via daar is het ook te vinden. Tof, dat is de best. Ik let je nog net gaan, want ik wil graag nog een nummer van die jaar. Welke is doen? Ik ga nu As the Sun Still Burns Away van 10 Years After doen. Live in Noordwien. Thousand cities in the night, each one waiting for the light. 10 million people plan their day as the sun burns away. Yeah. As the earth just spins in space, people plan their daily race. As the sun still burns away, few say thank you for the day. Yeah. And all the people in their ties forget to look up in the sky. They exist another day as the sun still burns away. Yeah.
how long we will last. When the final day is cast, every day brings forth the time when the sun forgets to shine, yeah.
Tim Birkenholz, in kwarten de solo echo-paard. We kennen hem natuurlijk van de band Electric Hollers. Maar hij zal in Noord-Burgentan, jongetje maart om correct te wezen. En dan zal hij op het festival Der spelen. Maar dan solo. Oh, fantastische muzikant. Geweldige muzikant. Dan komt er dit naar Welcome to the Village. 15, 16, 17 juli is het bij Safir. Onder oren De Staat. En ja, ik hoop net de one-hit wonder. Maar ze had wel een fantastische hit, Mo. Want ik die is contracteerd. Maar het is natuurlijk een festival met een verhaal. Vandaar dat ik je het uitnodigen Eva van Netten. Want die is van Welcome to the Village. Eva, mooi is de best. Welkom. Ja, dankjewel. Mij welk gemoed, stemming ben je hem op dit tijd dwaande met de tarierings op dat festival? Het moet heel dubbel wijzen, dat ken het hoor. Het is sowieso dubbel, maar we hebben er ook echt wel weer heel veel zin in. Ik ben wel vaker bij jou in de uitzending geweest de afgelopen 2 jaar. En toen moest ik steeds vertellen dat dingen niet konden. En nu is de sfeer weer totaal de andere kant op. Want we kunnen wel weer dingen gaan doen. Dus dat is super mooi. Aan de andere kant, het voelt heel dubbel. Ik moet ook even schakelen, want we zijn ondertussen ook bezig met een inzamelingsactie voor Oekraïne. Dus ja, aan de ene kant zijn we heel blij dat het festival door kan gaan. Aan de andere kant zien we ook dat er veel in de wereld aan de hand is waar we proberen te helpen. Dus dat zijn 2 verschillende dingen. Ja, echt mixed emotions, om maar eens een mooie songtitel te broeken. Ja, maar ik hoop wel dat we ook met het festival juist weer een beetje verlichting kunnen brengen. En ook weer met elkaar een feest kunnen vieren. Twee pandemie. Je hebt heel vaak wat met thema's. Heel veel met vrijwilligers. Speciale groepen die hem dan uitnodigen om bijvoorbeeld mij te werken. Wat is daar van oerbleun? Of moet je hem dat alweer heropstarten op dit moment? Nou, dat is eigenlijk, dat zit er eigenlijk altijd in. Dus het DNA van Welcome to the Village is niet zoveel veranderd. Je gaat straks wel zien dat we gaan wel een ander festival maken omdat we op een andere plek zitten. En dat is wel heel erg veranderd. We zijn dus eenmalig verhuizen naar de binnenstad. We werken samen met de Harmonie, met Neushoorn en met de Markies. Dus we gaan ineens van, nou ja, in een groen gebied naar een gebied met stenen. Dus we moeten op een heel andere manier gaan nadenken. Maar ja, het DNA en alle elementen blijven erin zitten natuurlijk. Maar we hebben eigenlijk alles opnieuw moeten bedenken. Van hoe maak je dan een programma als je ineens tussen de stenen zit. Als je ook zalen hebt in plaats van alleen maar tenten. Die hoef je dus niet meer in te huren. Dus dat is op een heel andere manier nadenken over wat is Welcome to the Village op die plek. Is de groep vrijwilligers nog intact? Zeker. En heel actief. Ja, dus die spirit is er nog steeds. Ja, en eigenlijk is dat er altijd geweest, ook tijdens de pandemie. En ja, ook wel veel geprobeerd contact met vrijwilligers te onderhouden. En ja, iedereen is eigenlijk wel weer heel erg betrokken. Dus dat is heel mooi. Dus hij slim en je zit nu in de binnenstad van Ljouwert. Weet je hem alle locaties al bijvoorbeeld? Weet je hem de podia delzetten? Want ik neem aan dat het de combi is van boeten en bin. Ja, dus we gaan een programma maken vooral in de zalen van de Harmonie en Neushoorn. We hebben een buitenpodium. We gaan ook het hele buitengebied inrichten. Dus het wordt echt een festivalgebied. Het is niet zo dat je er zomaar in en uit kan lopen. Dus het wordt wel echt festival Welcome to the Village. Vindt plaats op dat plein en in de gebouwen. Dus met de Markies maken we een groot terras. Nou, ook wel wat een beetje gewend is. Dat doen we ook al jaren. Alleen dan nog groter. En nu bij de Markies in plaats van de Markies bij ons. Dus dat is heel tof. Dus dat hele buitengebied gaan we helemaal inrichten. En dan is er dus programma binnen en buiten. Dus je kan pendelen tussen de verschillende locaties. En ja, we gaan de gebouwen ook inzetten op een manier zoals je normaal niet door de gebouwen gaat. Dus we gaan ook alle hoeken en gaten heel goed gebruiken. Charme van dit soort festivals, net alleen bij je, maar bij orenfestivals is het natuurlijk altijd dat je je tentje meeneemt. Een grote tassen mee. Het is een beetje een survival weekend op een goede manier. Bij Heim de camping op het Ceylon dit keer? Of, Nou, op het Ceylon staat een heel groot bos, heb ik gehoord. Dus maar komt er iets van een camping of zo? Nou, daar zijn we mee bezig. Onze wens is echt wel om een camping te gaan hosten. Maar nou ja, we moeten daar productioneel nog even uitkomen. Dus ik kan nu nog niet toezeggen dat het er is. Maar we zijn er wel mee bezig. Want je hebt wel een beetje de sfeer, hè? Ja, het hoort wel bij het festival. En we willen ook gewoon graag dat mensen het hele weekend kunnen komen. En inderdaad met
met hun tentje en hun tassen naar Leeuwarden trekken en daar 3 dagen blijven. Dus we zijn ermee bezig. Hopelijk binnenkort goed nieuws en dan maken we dat weer bekend. Goed nice werk en dat je zelf zien een stedelijk om jou erin slag je om het 100% circulair te maken. Ik moet eens een petje af bij deze. Hoe ga je dat? Hoe ga je dat doen? Ja, nou dat is nu ook wel weer even anders. Onze plannen waren natuurlijk altijd geënt op de Groene Ster. Wel een voordeel nu in de stad zitten is dat je productioneel... je hoeft natuurlijk veel minder naar een gebied te slepen. Dus er gaat al eigenlijk nu automatisch, doordat we de keuze maken om het in gebouwen te doen... draag je eigenlijk alweer bij aan dat je heel veel energie niet hoeft te gebruiken. Dus dat is heel mooi. En we zijn ook bezig om, eigenlijk we kijken nu ook alweer naar de toekomst, naar over de volgende 5 jaar. Dus dan zijn we weer plannen aan het maken voor wat zijn dan onze duurzaamheidsdoelstellingen. Hoe kunnen we dat ook breder trekken dan alleen Welcome to the Village? Dus wat zegt het ook over andere festivals? Hoe kunnen we daarmee samenwerken? En hoe laten we een stempel achter hier in de provincie, zeg maar. En bijvoorbeeld met voedsel. Voedsel is ook altijd een groot onderdeel daarvan. Daarvan kijken we nu naar de supermarkt van de toekomst. Is eigenlijk het thema voor de komende 5 jaar. En gaan we heel erg kijken naar hoe kunnen we met minder keuze eigenlijk alsnog heel goed consumeren. Dus dat is eigenlijk het thema voor de komende tijd. En daar zijn we hard mee bezig. Ik voor de komende jaren natuurlijk inmiddels de eeuwige discussie de locatie. Heb je al enig idee welke kant het op gaat voor deze 10e editie? Want het is een jubileumeditie voor je. Dat is jou het. Ja. Maar daarna, heb je al enig idee? We willen heel graag een eigen terrein. En daar zijn we stappen aan het maken. Permanent, echt een Welcome to the Village terrein. Ja, dus dat is onze droom is eigenlijk om een terrein te hebben wat we ook weer duurzaam kunnen produceren. Waar we een heel jaar lang aan een festival kunnen werken. Waar we ons clubhuis kunnen runnen. Wat we nu op de Zwettenstraat al doen. Maar dan groter en met nog meer mensen. Waar we kantoor kunnen houden. En waar misschien ook wel andere festivals uiteindelijk terecht kunnen. Dus dit is onze droom. We zijn ermee bezig. Er zijn wat opties. Het is één groot onderzoek. Je weet hoe dat gaat. Dus we hebben dat niet zomaar in één keer geregeld. Maar we hopen toch dat we daar volgend jaar een grote stap in hebben gezet. In Bloei in Friesland? We blijven in Friesland. Leeuwarden zelfs, ja. Ik ben heel benieuwd. Einde van het verhaal, en daar gaat het eigenlijk om, is een paar leuke dagen te hebben. Met welk idee? Je wil lekker benchjes in, je wil lekker eten, wat drinken. Even naar de programmering. 11:24 zit hij net vregen. Maar de staart voelde al even mo. Wat hij meer on leuke acts dit keer? Ja, nou, er komt heel veel programma. Dat is sowieso goed om te weten. En dat ligt ook dus een beetje aan dat we het festival heel anders moeten opzetten. Dus er zal veel meer programma ook tegelijk spelen in verschillende zalen. Dus dat is goed om te weten. Deze eerste 24 namen is echt maar het eerste plukje. Dus er komt nog heel veel. En ja, dat is eigenlijk het programma zoals je het wel gewend bent van Welcome to the Village. Er zijn een aantal dingen die mensen wel kennen. Maar er zijn ook heel veel dingen die mensen nog niet kennen. En we kijken gewoon weer heel erg naar waar is het interessant. Nou ja, nu in deze situatie, we zijn met een aantal acts bezig die ook uit de conflictgebieden komen nu. Russische acts, maar ook acts en ook de crew van die acts die nu in delen van Oekraïne zitten. Dus dat is wel, dat is voor nu ook even heel actueel. Maar bijvoorbeeld ook een tof act die we al hebben aangekondigd. Is een van mijn favorieten zelf, is Kirara. Komt uit Korea. Geïnspireerd op die komt eigenlijk uit de K-pop scene, die daar heel groot is. Maar zij runt daar nu eigenlijk de hele underground elektronische scene. En over elektronisch gesproken, wat wel heel tof is dat we nu eindelijk de hele nacht weer kunnen gebruiken. Omdat we dus we maken geen omgevingsgeluid. Dus dat is heel tof. Dus we gaan ook nog een heel nachtprogramma aankondigen binnenkort. Waarin we flink gaan uitpakken, omdat het eindelijk weer kan. Heel veel plezier, succes. Dankjewel. En laten we hopen dat het wordt pandemie en ook oorlog rond die tijd misschien net zo vaak meer hoeven te broeken. Maar goed. Ja, ik hoop dat ook. Ik kan me voorstellen. Succes. Dankjewel. En van Welcome to the Village geven naar de Veenkoloniën. Veenkoloniën? Ja, de Veenkoloniën. Bert Hadders, fantastische singer-songwriter uit Greens. En zijn maat Herman Sandman, verhalenverteller. Door een verhaal over de streek waar wij komen. En dit is een noemer dat Bert Hadders de speciale skreun had.
koopt toch altijd televisies? Wat is er eigenlijk op te zijn? Voetbalquizzen ook te weten, dat is ja net wat voor een man alleen. Winkel kwam mij aan bezoeken. Zo van band bij flips op knol. 2000 gulden moest het kosten. Maar wat een kleuren. Nee, dan mooi. Nou zit ik voor de beeldbuis. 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 Soms brood ik tegen de chipito's. Ons brood nooit weer aan. Ik kijk nooit naar twijfelzwaben, want ik weet nooit wat. En dan val ik me zo stom als het dan te gaan. Maar Duitsland aan het tweeën draaien. En de hoogland jetskets los. Ik kan zeker nooit meer boeten. Eenmaal per maand. Op fiets naar Soos. En dan weer om naar Beeldbuis. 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 Nou zit ik voor de beeldbuis. Beeldbuis. Kom, ze kan nooit meer boeten. Prachtig nummer van Bert Hadders. Ja, en als je hem denkt, wat vertalen dat? Nou, dan kom je heel gauw in Greenslaan uit. In dit geval de Veenkoloniën. Ja, dat leidt er een beetje bovenin. En dat heeft een bijzonder verhaal. Tochten ze met hun beiden, want Bert Hadders is hier nooit net linnen. Maar ook Herman Sandman is hier schreeuwer, journalist onder oren. En wat je hem delen, heren, is je hem achtergrond een beetje, hè? De Veenkoloniën. Ja, ik kom met Tweede Exclamant en Herman van Stadskanaal. En dat is echt aan de weerskanten van de Drents-Groningse grens. Dus ik ben Drent en hij is Groningen. Ja. Maar we spreken de taal van de Veenkolonies. En dat is toch het Gronings, zeg maar. Ja. Je mag een voorstelling, je hebt een voorstelling gemaakt rondom de Veenkoloniën. Wat is het verhaal eigenlijk? Wij vertellen over Groningen en de Groningers. En wat daar zo bijzonder aan is. En waar wij vandaan komen, de Veenkoloniën, dat is eigenlijk heel kort te omschrijven in één zin. Het was niks, het is niks en het wordt niks. Ja. Dat is ongeveer de mentaliteit daar in de Veenkoloniën. En daar maken wij een hele avond praten wij daarover. Ja, mooie verhalen. Is het over heel Groningen of is Veenkoloniën toch wel weer een gebied die weer een beetje los staat van datzelfde Groningen? Nou, het is, aan de ene kant is het Gronings, aan de andere kant heeft het ook weer wat eigen karakter. Het is heel leeg daar, dus het is anders dan de stad Groningen of het Hoge Land. Het is leeg en ja, met een ander woord, wij gebruiken het woord leeg niet altijd graag. Wij spreken meer van ruimte. Maar er wonen ook mensen hoor. Maar dat zijn de kolonisten. Dat heet niet voor niks Veenkolonie. De mensen die er wonen komen overal vandaan oorspronkelijk. Ook veel Friesen, Duitsers. Mensen naar de Achterhoek. Iedereen die ergens anders niet aan de bak kon om wat voor reden dan ook een eindje verderop moest gaan wonen, is uiteindelijk in onze Veenkolonie terechtgekomen. Het is een rare mengelmoes van allerlei soorten mensen. Zeg Maar ja, het levert wel mooie verhalen op. Het levert hele wilde verhalen op, ja. Ja. Waar vertellen jullie over? Over jullie zelf of over de voorouders of hoe het allemaal gegaan is?
Ja, al die dingen eigenlijk wel een beetje. Ja, een beetje over de mentaliteit, voor zover je daarvan kunt spreken bij een volk. En je moet daar heel erg mee uitkijken. Van ze zijn allemaal zo, dat is natuurlijk niet zo. Dus we dikken het behoorlijk aan. Soms dan, vorig jaar deden we een show, zijn ook mensen kwaad weggelopen die dat dan te grof vonden. En er waren vreemd genoeg geen veenkolonialen. Die lachen er vrij hard om. Maar dat waren nog stadjes en die vonden dat niet kunnen in deze Ze tijden. vonden ook dat wij van, te negatief waren. te negatief, Maar ik denk, ja, dat zijn wij. Ja. Ja, Klaar. ja dat is het. Ja. Ja, want de voorstelling heet ook Gezing en Geplaas. Ja. Zeg ik dat goed of niet? Ja. Dit is met 2 A's. Ja. Waarom die titel? Zingen, dat lijkt mij duidelijk. ik hè? Er zing zitten liedjes geplaast, bij. ja. Maar Nou ja, wat is het geplaas? Ja, geplaatst staat voor gezwets. Weet je, we vertellen erover, maar je moet het ook niet heel serieus nemen. Wat Bert zegt, het wordt uitvergroot, dus het is met een vette knipoog. En ja, we hopen dat je luistert, dat je een paar keer moet lachen en dan is onze avond ook geslaagd. Dus neem het niet heel letterlijk. Nee. Maar het heeft wel met herinneringen te maken. Een beetje de roots waar jullie vandaan komen. Maar hebben jullie daar afstand van genomen door bijvoorbeeld in de stad Groningen te wonen? Ik wel, ja. Ik wist niet hoe snel ik daar vandaan moest komen. En ja, nu 40 jaar later schrijf ik er elke dag over. Dat is een beetje gek. Herman is in Slochteren gewoon. En dat is niet in de Veenkolonie, maar wel op het platteland. Ja. Dus we nemen die 2 insteken ook een beetje mee. Hij maakt het dagelijks nog een beetje mee, zeg maar, het plattelandsleven. En bij mij Een is stadje geworden. Ja, ik ben echt een stadje, ja. Ja. Maar zie je zelf, als je op een gegeven moment in de winter van je leven bent, Ja. wel weer terugkeren daar? Nee. Echt niet, hè? Nee, ik vind het fantastisch in de stad. Je loopt de deur uit en binnen 10 minuten sta je op de grote markt. Je hebt 20 bioscopen, 300 cafés en wat je maar wil, weet je wel. En vroeger, ik zie mezelf nog op dat fietsje zitten door die eindeloze lange wegen en op weg naar wat voor vertier dan ook. Dus nee, mij zien ze niet meer terug. Je moet ook een beetje afstand hebben om erover te kunnen schrijven. Dat maakt het makkelijker, vind En ik. vooral heel veel humor dus. Ja. Zelfspot. Mag ik het zo Zelfsport, zeggen? ja, we sporten ook over anderen, maar ook wel over onszelf. Ja. Hoe kennen jullie elkaar? Want om even zo'n voorstelling in elkaar te zetten en te schrijven en uiteindelijk uit te voeren, daar gaat veel tijd en energie in zitten. Dus je moet wel een beetje met elkaar door één deur kunnen. Hè? Nou, het gekke is, ik kom dus uit Stadskanaal en hij uit Tweede Exoremont. Dat is... hij is wat ouder, dus in onze jeugd hebben we elkaar nooit leren kennen. En waarschijnlijk was dat ook niet goed gegaan. Ik zou net zeggen, misschien ik beter ook. Ja, maar Bert is dus de jeugdvriend die ik na mijn 40ste heb ontmoet. En we hebben elkaar ook in de stad zijn elkaar tegengekomen. Want ik schreef al columns voor de Groningen Gezinsbode. En Bert had een optreden met Oude Kerk volgens mij, die band. En die recenseerde ik. En dat was de eerste keer dat hij überhaupt gerecenseerd werd. En ik had geen verstand van muziek. Dat was een hele positieve recensie. Dus, en toen zei hij van, hey, jij komt uit dezelfde streek waar ik vandaan kom. En toen zijn we elkaar, Ja, hij schreef een stukje over een voetbalclub waar ik wel eens tegen gespeeld had als kind. Het was niet de eerste recensie die ik kreeg, maar de eerste goede recensie die ik in mijn leven kreeg. Dus ik hield gelijk van die man. Ik denk, Nooit weggestopt. Wat fantastisch. De voorstelling helaas niet in Friesland, maar ik vond het wel heel bijzonder dat jullie het doen. En ik was er ook heel nieuwsgierig naar, dus vandaar dat ik jullie bij deze ook heb uitgenodigd. Misschien doe je Friesland nog eens aan, want er zijn denk ik aan de andere kant ook wel herkenbare verhalen van het platteland. Hoe dat soms zit. Ik kom uit de Friese Woorden, nou daar kan ik je ook heel mooie verhalen over vertellen. Maar ik wil ontzettend blij dat jullie er zijn. En jij vertelt verhalen, dat ga je nu ook doen. Wat is jouw eerste verhaal? Waar gaat het over? dat gaat over versieren. Dat is uit een boekje Inburgeringscursus Groningen. Dat heb ik geschreven met Frank den Hollander, Roy Rinus. En dat gaat over, kijk, van Groningen is bekend dat ze niet heel veel woorden gebruiken. En bij het versieren komt het heel goed van pas. En daar gaat het over. Herman Sandman, live in Noorderwien. Versieren. Een goed gesprek over de zin van het leven is met de Groninger bijna onmogelijk vanwege zijn neiging nergens al te veel woorden aan vuil te maken. Wie een Noorderling peinzend richting horizon ziet turen, moet geen quote à la "Über allen Gipfeln is Ruhe" verwachten. Maar meer in de trant van "Wie kring regen". Dat is soms een gemis, anderzijds die to-the-point mentaliteit biedt louter voordelen bij het versieren. De aanspreker, we gaan even uit van een manspersoon, hoeft geen originele openingszinnen te bedenken, dan wel ellenlange lulverhalen op te hangen in een poging een meisje de zijne te maken. Een simpel, was een pot bier hebben, volstaat. Uiteraard komt het voor dat de jonge dame in kwestie nee zegt, maar als het klikt is het, ja, lekker.
kijkt niet vreemd op als ze daaraan toevoegt: en mijn zusje wil ook nog wel wat drinken. Dat betekent niet dat een triootje tot de mogelijkheden behoort, maar in Groningen is het gebruikelijk dat familie omdenken om elkaar heeft. Na het ronddelen van de versnaperingen is het een kwestie van het gesprek op gang houden. Dat kan problemen opleveren. De thematiek beperkt zich immers tot het eigen dorp, wat doet tien pa en de laatste roddels. Wie niet uit het dorp komt, raakt een goud spoor bijster. Schakel in dat geval over op de muziek die op dat moment draait. Werkt altijd. Eén voorbeeld. Mooi nummer van de George Baker Selection. Wat zegt u? Ik zei mooi nummer van de George Baker Selection. Ja. Nog een pot bier? Ja. Blijft het meisje ja zeggen op de voorstelling om nog meer bier te halen, dan is de kans groot dat het uiteindelijk op zoenen aankomt. Dat heet bij ons op de bek pakken. Het verdere verloop van de avond en nacht ligt voor de hand en met deze eenvoudige doch doeltreffende methode hebben Groningse jongens en meisjes elkaar decennia lang gevonden in uitgaanscentra als de Schutstal in Vanity in Vlagtwedde, Bermuda in Ter Apel, Sessiebon en Night Fever in Winschoten, Frascati in Stadskanaal en Bakkerol in Veendam. En gelukkig maar, want anders was het Groningse volk al lang uitgestorven. Er zijn verhalen bekend van waaghalzen die het hele biergedoe overslaan en bij het eerste contact al vragen: neuken? Schrik niet, maar ook dan is er grote kans van slagen, want bij ons wonen veel heilewieben. Als me de schoon ben versleten en ik heb de boinen stevig stram en alle vogels is vergeten dat hier altijd aan de kwam. Langs steile wanden, hoogste bergen. Door het brakke water naar de zee. En als ik die dan weer uur lachen, dan zit mijn hart weer goud op steen. Als vrouw gelang is overleden, mijn hele wereld is uit. En du was een bis beleden. Des hoef ik toekomst zo uitziet. Has me bevrijd uit strakke zuiden. En als vanzelf blief stof bij die. Wat kan me maken der verschillen? Want deze nacht bist du bij mij. En ook als spook voor lege zon. Dan zing ik altijd nog voor die. En als nog afloopt mijn komst home, dan is de nacht nog nooit voorbij. Has me bevrijd uit strakke zeilen. En als vanzelf blieft
stoef bij die. Wat kan mij maken der verschillen? Maar deze nacht bist du bij mij. Maar deze nacht bist du bij mij. Maar deze nacht bist du bij mij. Bij mij. Grensoverschrijdend, zie geen hoe grenzen en ha. Geen respect voor de mensen, een missie voor de vrede. Ik ben het van Juster, wat zijn zuster en broeder haat, schild in het juster. Ik ga neer, dezelfde impact als de Beatles. Ook een grens hoe skrijt, net zonder ondertitels. Grenzen hoe skrijden kan leiden tot conflicten. Wie wil ik zijn land, dat vieren voor ouders pikken. Soms is het beter om een grens te respecteren. Of een oorlog valt jou net meer te keren. De bom van Doe maar die werd actueel. Dit heelt, dit scherpste deel, zo veegt van het toneel. Grensoverschrijdend, zie geen hoe grenzen en ha. Geen respect voor de mensen, een missie voor de vrede. Ik ben het van Juster, wat zijn zuster en broeder haat, schild in het juster. Mennig bij en er gang ook reizen dit hier. Ja, werkelijk wier. Ze gangen steeds met de vier. Van een pik, van een dik, tot een tik op een kont. De Hilversumse kliek maakt het fieste bond. Jong talentenkans, ja, zij de voice bedacht. Maar die zielen weer verzocht en door de duivel bekocht. Die ere me vrouwen namen hem niet vertrouwen. Want die docht hem altijd voor als een engel van het licht. Artiesten gouden bergen beloofd. Maar berooid achterlinden van hun dromen beroofd. Er zak op mij de broeken van oude zijde de boy gerust. De voice of Holland is meer de voice of lust. Grensoverschrijdend, zie geen hoe grenzen en ha. Geen respect voor de mensen, een missie voor de vrede. Ik vind het verdacht, de geen mij de macht, ha een verboel mij de nacht. Russische oorlog, wie net te vermijden. Doet ze de grens met Oekraïne oeskrijden. Deerslag en moord, het is gestoord. Vechten om iets wat dat belangen toon oor. Wie wil geen derde wereldoorlog, blikse kater. En staakt het vuur en net een fikse kater. Dus Poetin als de luster snijden om. Rob Harris op en stop, doe grut de domkop. Ja, te gek. Harm van der Meer, om hem weer eens in de studio te treffen. Vroeger, heel lang alleen, wie het Doelak, of DJ Doelak. En ik moet zeggen, we hebben wel eens discussie. Waar is nou de eerste Friestalige rapper van de provincie? Raymond, wie je leest? Nou, daar kunnen we nog wel een discussie over vieren. Maar hij wie mij zien Mijn Dwarp. Dat is maar een van de eersten die een echt Friestalig rapnummer maken had. Goed, dat ik net volle taal. In ieder geval draait hij al heel lang mee. En straks praten we met hem. Dan zal hij nog een nummer hier live spelen in de studio. Maar we gaan eerst even wat oors nog behandelen. Namelijk dit festival. Nog niet dood. Dat draait om Jan Kobus Seuninga. Die draait al heel lang mee in de muziek. Bijvoorbeeld Kobus Gaat Appelscha, Pikmeet. Met zijn een protte solo. Hij had een aantal gasten uitgenodigd voor Alve Maart in Neushoorn. Om duetten te doen, om met de band op te treden. Die zoon die wordt alweer in deze studio komen. Waar het niet dat Jan Kobus Seuninga helaas met corona besmet is. Nog niet dood, hij leeft nog. Dus ben ik met hem naar Sibranda Hoes reizigen. Om daar het verhaal te doen. En daar speelt hij ook even een van zijn bijzondere nummers. Jan Kobus Seuninga, nog niet dood. De deur die gaat open, mensen stromen binnen.
Ik heb me laten kleden, de show kan beginnen. Ik hoor wat gesnot, gesnik en gegul. Dit alles ter ere van het verdwijnen in een kuil. Hier lig ik dan in de aula, nog mooie Jan te wezen. Het leven is voorbij, Petrus is aan mij verrezen. Uit eerbeton lopen, nog 1 keer langs mijn aangezicht. Maar ik heb wel bekeken, ik hou mijn ogen dicht. Sput er niet te veel op mij. Ik hou niet zo van die zwienerij. De kist is daarvoor veel te duur. En stop alsjeblieft met dat gekleur. Straks gaan we nog uitrieën. Ik hen reuzenbof. Het gepeupel riet achter mij en ik mag voorop. Een sleetauto's lieken rups voorbij. En langzaam komt mijn kuil dichterbij. Vaarwel, mijn vrienden, het gaat je goed. Zies me nooit meer terug, een laatste groet. Ik weet, het is voor goed gedaan. En op mijn grafsteen, daar ziest jou staan. Dit was een man van vlees en bloed. En doet het als wormenvoer, hoe goed. Wat de rest is slechts een bonkenrek. Dus reken niet op zijn comeback. Ja, als het net in de studio kan, dan moet je wel naar je locatie die een beetje aansluit bij het thema, in dit geval van een bijzonder festival. Jan Kobus Seuninga, waarom ben we hier op het Tjerkhal van Sibranda Hoes? Nou ja, ik leg het bijna af. Ik heb corona en nou ja, en mocht ik dan doodgaan, ben ik al mooi dicht bij mijn graf. Best mooi te plakken, want Ja. toen ben je net z'n 4 wij, hè? Nee, hemelsbreed misschien 1 of 2 kilometer, denk ik, zoiets. Ja. Dus nou, dat scheelt, maar dat ben ik er vast. Ik zeg een affiche, maar ik intussen een mooi t-shirt met de titel Nog niet dood. Ja. Wat gaan we doen? Nou, 11 maart is er de Nog niet dood sessies in Neushoorn, Leeuwarden. En daar treden allemaal artiesten op die al decennia lang optreden en hun sporen al verdiend hebben en die nog steeds leven. En die gaan ook echt optreden, geen hologram zoals bij ABBA, maar wij gaan ook nog echt optreden. En ja, het is al een tijdje bekend, dus we hopen dat iedereen het haalt. Ik zit nou op het randje, maar nou ja, en allemaal verschillende mensen die optreden. Maar dat zijn al je mensen die op het randje van de DS zitten? Nou, ze zijn wel op leeftijd. Maar goed, ze hebben allemaal tot nog toe de corona overleefd, in ieder geval die ik boekt heb. Dus we hopen dat ze het allemaal halen. En wat je hem dan doen? Iedereen krijgt een soort van solo optreden? Of Ja, gezamenlijk? Ik doe bij de meesten met. De avond begint met, treed ik samen met Dick Vestdijk op. In de Nog niet dood sessies. En dan Melvin van Eldik komt even langs. Oh ja, die draait ook al 100 jaar met. En dan ga ik verder met samen met de zanger van Kobus Gat en Appelska, Menno Bakker. En Peter Seibinga gaan we een aantal nummers van Kobus Gat en Appelska spelen. Akoestisch, orgel en gitaar. Zangeres doet met. Hebben we ook een vrouwelijk aandeel in het geheel. En dan ga ik samen met Pieter Wilkers doet een optreden. Daar doen we ook even een paar nummers samen. Nou, ben je wel een heel eind, hè? Hoe best op dit listje namen kwam? Ach, mensen die ik al jaren ken en waar ik misschien al 30, 40 jaar wel ooit eens een keer wat samen met gedaan. Ja. Want ik is bijvoorbeeld ook met Joop van der Linden nog optreden. Ja, Joop van der Linden die doet ook met ook bij de eerste samen met Dick Vestdijk een paar dingen. Hij gaat ook samen met de Ramonskas waarschijnlijk ook iets doen. Ja, dat mag even uitlezen. De Ramonskas. De Ramonskas, dat ben ik gebroeders Orban uit Hongarije. En
Dus het eerste optreden is in Neushoorn in Nederland. En ze spelen ook op Paaspop. Oké. En ja, die zou ook eigenlijk bij Noorderwien. Maar ja, doordat het nogal onrustig in Oost-Europa is, hebben ze de trein mis. Dus, maar Neushoorn komen ze sowieso. Ja, maar de Hongaarse versie van de Ramones, dat Ja, lijkt precies, mij, maar dan, nou, mij ze- wel intrigerend, meneer Seuninga. Ze zijn heel erg beïnvloed eigenlijk altijd door de jaren 60 ska scene van Jamaica. Maar ze waren ook enorm beïnvloed eigenlijk door de Ramones. En om dat een beetje eenheid te maken, en nou ja, de Orbans die kennen altijd alles goed naar de hand zetten, speelden ze eigenlijk de Ramones in ska-versie. Nou ja, die komen ook. Goeie kennissen van mij. En Deun van Seun? Ja, dat is de absolute Deun van Seun. En daar speelden ook nog 2 relatief jonge mensen in. Sander Veldman en Julian Dijkstra. Die lopen waarschijnlijk nog wel een paar jaar met. Ja. De rest is over 10 jaar natuurlijk, die ligt hier. Het is wel gedane zaken. Ja, dat beetje. is gedaan een zaak. Dus ik pik het nog 1 keer met, zou ik zo zeggen. Ja. Hij is al een plakje gereserveerd hier of net? Ik ben in overleg. Want ik kan er wel een mooi bankje van. Die als daar nou een nummer op speelt. Ja, dat ken wel even. Beetje die eigen begrafenis al vast inlieren. Ja. Nou, zullen we dat dan maar doen? Ik ben nog niet dood, hè? Nee, ik ben nog niet dood. Zal ik nou het nummer even vertellen wat het over gaat? Ja, zeg maar. Nou, het gaat ook over 3 flessen. Een fles olijfolie, een fles gembersaus en een fles witte natura's zijn. En ik zag ze staan op zijn bankje of op de vensterbank. Ik weet het ook niet meer helemaal precies. Maar dacht ik, staan ze nou naast elkaar of staan ze nou achter elkaar? Of hangt er vanaf hoe dat etiket draait is? Nou ja, daar is een nummer uit ontstaan. Genoeg? Live in Noorderwien. Nou ja, live. Als ik het haal. Aha, olijfolie staat links op de vensterbank. Gembersaus staat er mooi naast. Links van de literfles witte natura zijn. Ze staan dus naast elkaar of staan ze in een rij. Geef mij een ogenblik, want dan kan ik misschien dit ogenschijnlijk toch niet al te grote probleem duidelijker duiden. Ja, het valt toch wel mee, weet u, ik zie het nog helder. Het was op de basisschoolmeester die zei tegen ons. Het was bij de gymles, nu allemaal in de rij. Met het gezicht richting mij. Dan riep hij, kwartslag naar rechts draaien en rondjes rennen. En blijf vooral in de rij. Dus meester zei eigenlijk of je nu naar hem keek of naar het achterhoofd van de persoon die daar duidelijk voor je liep. Het is en blijft toch een rij. Kom ik thans terug op wat ik zojuist heb verteld. U weet wel, van de literfles witte natura zijn en van de gembersaus, aha, olijfolie, links op de vensterbank. Het is dus niet meer de vraag. Staan ze naast elkaar of staan ze in een rij? Ondanks dat het etiket van de gembersaus en van de olijfolie en van de literfles witte natuurazijn duidelijk te lezen is, dus het maakt niet uit hoe het staat. Ik heb dus alles voor u op een rijtje gezet en hier blijkt mijn inziens duidelijk uit. Ja, mensen en flessen staan sowieso in een rij, of ze nu achter elkaar of naast elkaar staan. De dronken rechtsbuiten. Zijn aankomst op het sportpark was al een belevenis. Gerry was de eerste die hem zag. Moet je kijken wie daar aankomt, klonk het opeens. De mannen van het 5e gingen voor het raam staan en ook de anderen in de kantine verdrongen zich om maar niets van het schouwspel te missen. Want daar kwam de rechtsbuiten hun ploeggenoot aangefietst. Karesrecht en in zo'n laag tempo dat hij net niet omviel. Zijn toestand was dramatisch. De voorzitter schudde zijn hoofd. God, oh God, oh God, oh God. De jongen zag eruit alsof hij onder een trein doorgekomen was. De ogen straalden totale leegte uit. Hij was zo dronken als een kanon. Op zich geen nieuws. De rechtsbuiten stond zaterdags vaker brak op het veld. Maar deze keer had hij het wel heel bont gemaakt.
Wat later werd duidelijk dat hij de hele nacht niet naar bed was geweest en minimaal 1 liter wodka op had, alsmede een ongelooflijke hoeveelheid bier. Het verjaardagsfeestje van een kameraad was geëindigd met wilde drankspelletjes en volledig uit de klauwen gegierd met de klassieker De beer komt en de beer gaat. Een zeer populaire bezigheid in die delen van Rusland waar het ook zomers min 40 graden Celsius is. De deelnemers zitten rond een tafel met erop 1 groot glas bier en 1 fles wodka. Het glas bier gaat rond, om beurten nemen ze een slok en na elke slok wordt het niveau weer aangevuld met wodka. Tot het glas gevuld is met pure wodka. Waarna het ritueel zich herhaalt, maar dan in omgekeerde richting en elke slok wodka wordt vervangen door bier tot er weer puur bier in het glas zit. Dat hadden ze gelezen in een boekje van Sylvia Witteman dat de jarige cadeau had gekregen. De rechtsbuiten had genoeg binnen om een olifant een week buiten bewustzijn te houden. Maar de jongen was in leven gebleven, al hield het niet over. Op de een of andere manier was er het besef geweest dat hij ergens werd verwacht en was hij erin geslaagd het sportcomplex te bereiken. Eenmaal ter plekke was de man aan het einde van zijn krachten en liet zich met fietsen al in de bosjes glijden. Zijn teamgenoten pulkten hem onder het toeziend oog van de hele kantine en een groep nieuwsgierige buurtbewoners uit de struiken en zetten hem overeind. Omdat dat ongeveer het enige was waartoe de rechtsbuiten in staat was, ondersteunden ze de ongelukkige richting kleedkamer. Daar hielpen ze de jongen van zijn gewone kleren in voetbaltenue, dat tot niet geringe verbazing van zijn maten keurig opgevouwen in zijn tas zat, inclusief handdoek, schone onderbroek en shampoo. Iemand in zijn toestand zou niet hebben mogen voetballen. Iemand in zijn toestand had zich überhaupt niet op de openbare weg mogen begeven. Een normaal mens was in die toestand met loeiende sirenes naar het dichtstbijzijnde ziekenhuis vervoerd. Het probleem met het vijfde was dat ze met de rechtsbuiten erbij net 11 man waren. Zoals elke week, en aangezien er weinig verschil zou zijn met wat de rechtsbuiten normaliter presteerde, bleek de beslissing gauw genomen. Daarmee werd immers ook recht gedaan aan het verantwoordelijkheidsbesef waarmee de jongen zich met zijn laatste krachten naar het sportcomplex had begeven. Het structureel tekort aan mensen moet ergens zijn blijven hangen in het kleine deel van zijn bewustzijn waar die ochtend nog wat leven in zat. In de lagere echelons zijn er per elftal altijd wel 1 of 2 die op stap zijn geweest. De gevolgen daarvan worden meestal met veel misbaar ondergaan. Opzichtig veel koffie drinken, aspirines eten en klagen over hoofdpijn, afgewisseld met sterke verhalen en knalharde boeren en altijd eindigde in een bezoek aan het toilet waar in no time een ongelooflijke stank vandaan komt. Of ze sprinten naar de bosjes om het meteen op een kosten te zetten. Het wezen van de rechtsbuiten was het stadium ver voorbij. Hij bevond zich in een totaal andere wereld. Zijn geest had zich losgemaakt en het lichaam was zonder signalen uit de hersenen tot niets meer in staat. Met een mannetje of wat hebben ze hem voor aanvang van de wedstrijd op de rechtsbuitenplek gezet. Tegen de middellijn aan. Daar is hij tot de rust blijven staan. Als een standbeeld. Hij heeft geen stap verzet. Niet vooruit, niet achteruit, niet naar links en niet naar rechts. En voor de aanvang van de tweede helft draaide ze hem om en heeft hij 3 kwartier de andere kant op gekeken. In de pauze hadden ze de dronken rechtsbuiten op het veld laten staan. Dat was wel zo gemakkelijk. Als je bang bent om te blijven, als je bang bent om te gaan, als je bang bent voor de grenzen, of ze wel of niet bestaan, sluit je ogen dan maar even, alsof de anderen er niet zijn. Want wie niet durft te dromen, houdt zichzelf voor altijd klein. Heb je angst voor wat gaat komen, is je pad niet waterpas, is de hoop je al ontnomen.
Sluit je ogen dan maar even, alsof de anderen er niet zijn. Want wie niet durft te dromen, houdt zichzelf voor altijd klein. Sluit je ogen dan maar even, alsof de anderen er niet zijn. Want wie niet durft te dromen, houdt zichzelf voor altijd klein. Bert Hadders, leuk om hem weer in de studio hier te hebben. Ik ben altijd wat redelijk fan van hem. Singer-songwriter, troubadour uit Greensland. En te kennen met zijn matus Herman Sandman op paard met nog een stuk of 10 optredens. Kent die jongen pak gewoon auto's een keer in naar Greensland daar. Zorg even op de site van Bert Hadders. En als de zaal haast er wat dan ook. Ja, ze ben ik te boeken. Ja. Dus nou, dat is ook wel heel tof vinden om hier de Greenser verhaal naar Friesland te hellen. Herman Sandman is trouwens schreeuwer. Hij had 2 boekjes uit. Meerdere boeken trouwens. Maar als van deze humor hoort en dit soort volksverhalen. Dronken rechtsbuiten en inburgeringscursus Groningen. Goed, van de Grenzers geven naar Burgum, Tietje Extra Deal. Nee, wat ik altijd zei, DJ Doelak. Daarna Water Doelak. En ze worden gewoon Harm van der Meer. Leuk dus de best. Dank je. Doelak, dat had de tijd te krijgen met die eerste rapnummer ooit, hè? Ja, het is Frans van der Meer. Zat we aan de eerste beetje ontstaan, want ja, een DJ nou, moest natuurlijk wat hip klinken. Dus ja, ik dacht DJ Doelak. Later had ik wel eens Gilago dingen, dat is Italiaans voor Van der Meer. En ze bleven wat bezig. Maar nou dat ik wat ouder werd, had ik zoiets van... Ja, ik ken ik wel eens met mijn eigen naam gewoon naar voren komen, want ja, dat past wat beter bij mij gewoon. Ja, gewoon Harm, iedereen weet van waar ik ben ondertussen. Dus ik kom hier net met die Doelak te nemen om je te onderscheiden in principe. Ben ik helemaal mee eens. Ik begin erom omdat we hier een MC Raymond hier lezen. En die hebben we uitgeroepen tot de eerste Friestalige rapper. Maar, ja, dit maar even recht zetten. Want toen kwam mijn prachtig nummer, Mijn Dwarp uit de oude overigens. Ja. Dat wie nog waar, Raymond? Mijn Dwarp weet ik niet, maar ik ben wel de eerste Friese rapper. En Savisa de eerste met gitaar. Kijk, dat vind ik wel mooi. En daar ben ik uitnodigen. Wat voor nummer wie dat nou, Mijn Dwarp? Dat weer een bewerking van ons dorp van Sonneveld, maar dan naar Burgum vertaald. Ja. Gewoon een Friese bewerkingen van het idee te mensen, maar verder had ik die tekst net de Jon kon gaan zei. Hè? Maar een lofzang op die dwarp vond ik gewoon wel leuk. Dan heb ik toch iets, ja, dan wordt het geen opgeskep, maar ik koest toch een leuk verhaal over hun eigen dwarp vertellen. Ja. Dat weer het idee er wat achter. En de muziek inspireerde me om in dwarp schreeuwen te gaan. Dit wel op YouTube trouwens. Prachtig nummer. Heel mooi uitvierd. Ja, mooi dat je hem altijd draait had. Dat waardeer ik zeer. Want dat is toch een bekend nummer van. En ik ga er een protte reacties op krijgen. Trouw Omroep Friesland. Dus fantastisch. Ja, nou ik ga die wel uitnodigen. Want toen maken ze nog steeds hele mooie muziek. Had het al even jaren mee in je nummer. Heel actueel. Volgens mij redelijk recent skreun, of net? Van de weekend skreun, Willem. Ja, want toen had het nog over Rusland. Die smarige oorlog in Oekraïne. Heel duidelijk wijze. Ja. In gedachten ben we echt wel bij de meesten derde, want daar fluit je de bom dwars door de straat. Ja, je zag het op televisie, maar mijn hart staat bevlagen stil, Harm. Ja, dan heb je natuurlijk trots zulke verschrikkelijke gebeurtenissen als schreeuwer een protte inspiratie. Want er gebeurt zoveel ellende, laatste die. Dus ja, ik denk dat schreeuw ik over. En Marco schreeuwen, ik maak die Poetin echt, ja... Als er naar de omroep luistert, zag ik zo in het versje ophouden maar het geouwe bliksem. Ja, en ooit komen we even del. Ooit komen we del. Ja, ze hebben de reg even meten. Hoe best het persoonlijk? Loekst het die al hierover? Poetin, maar ook de pandemie, de rellen in Hilversum had het bijvoorbeeld in die tekst even hoor. Best u iemand die dat wat loslaten kan of begint dat op een gegeven moment op die schouders te drukken? Ik kan het redelijk loslitten, want ik leef wel eens wat als kluizenaar. Dus dan, dan krijg ik een nijzel in net mij en dan denk ik van, ja, ik leef mijn leven maar wat. Ik kan goed loslitten, ja. Ja, en de pandemie ben ik net zo bang voor. Als het mijn tijd is om te gaan, dan is mijn tijd. Dat denk ik dan ook wel bij. Ja. En tot nu toe ben we er al nog. Dus
je moet dus ook een gek meidje laten, denk ik wel eens. Nee, en gelukkig is gewoon erom met muziek. Ja. Meidje, want van de week heeft me ook weer een demootje gestuurd. Ik vond hem hartstikke mooi. Top. Maar dat proces gaat nog steeds erom. Muziek, meidje, teksten schreeuwen. Soms wel eens op een lege pitje, maar de laatste tijd had ik eindelijk weer wat inspiratie. Want ik moet zeggen, de Friese taal is een hele mooie taal, maar vreselijk moeilijk om in te schreeuwen. Dat valt hier vies aan, want ik heb wel eens roepen, ik maak een cd. Maar vervolgens komt mijn ideeën die in het Fries soms helemaal net klinken. Du hast een vrij liedse woordenschat, omdat we toch een proto-Nederlands praten. Dus ik moet zeggen, het Fries valt me wel wat aan. En ik heb wel eens meerdere artiesten gehad, zoals destijds hier soms direct bent met het prachtige veske. Hoe heet dat nou ook alweer? Ik denk aan die, ik denk aan die. Denk on die. Nou, diezelfde zijn toen ik. Wie zal even een Friese cd-meidje? Maar die moet ik nog komen. Ja. Ik neem ze niet kwalijk, want het Fries is wat dat betreft lastig. Rhythm X, nevens mij. Rhythm X, juist, u dok hem. Ja, precies. Ja. Dat is zo'n mooi veske. Brimstone, weer prachtig mooi. Ja, man. De blues vocaloog schreeuwen, daar heb je nog de hastel even noemen. Er is nog een van. Welke is er van? Ik ben naast de eerste rapper uit Friesland waan. Want het moet nog maar eens duidelijk wezen waar de eerste is en waar het tweede is. Prachtig zijn en bij deze alvast uitnodigen om het te spelen. Dan neem ik alvast oorskeer van u Sjoggers en Harkes. Bedankt. En Noorden winter de gewoon na je weken weer. En graag je momteken nog even voor Harm van der Meer. Dag. De eerste Friese rapper van die Tjerkstraatdeel. Of verslieten van vervelen, maar nimmer zei dat ik verveel. Ik incasseer nou iedere keer van mijn allereerste plaat. Was het wut bij de daad, dan is Google die maat. De eerste op een rij, net 2 of 3. De olifant in de kamer die ze graag verzwaaien. Het maakt me net uit en het doet me net zeer. Ik kom gewoon mij een nij en beweeg de scene nog een keer. De eerste Friese rapper, de trendsetter. Hoewel ik oldschool ben, word net ouder, maar beter. Want wat oud is, zit op het punt te verdwijnen. Ik ben kalm om te bloemen, liek als stelen de knien. De eerste Friese rapper van het Heitelaan. Ran al in een joggensong met de mic in de hand. Come on! Ik ben de eerste Friese rapper van het Heitelaan. Ik ran al in een joggensong met de mic in de hand. Come on! Hoe leeg kan je gaan? Die zelf woest toe eren. Daarom kapte ik die aan. Woer die net meer produceren. Geen verlet van heigen. Die services op zijn eigen. Dat is zijn man verjet. Zat raad zijn ster begint te stijgen. Kon denken, ziet me stoer. Blazen heeg van de toer. Ik ben numero uno. Geen twijfel. De oer. Wat te blien is dat de shen. Die schreeuw ik in breien. Geen brons of zilver. Het is de gouden medaille. Ik ben de eerste Friese rapper van het Heitelaan. Ik ran al in een joggensong. Maar de mic in de hand. Come on! Elke keer is het weer vetter, weg de scene mij verpletten. Dus doe kwestie wat begrijpen, ze vinden me een etter. Mijn eigen breken lokken groeter hier op mijn tosken. Ik ga haters bij boskens, maar gebargjes we wosken. Onleiding van een feest, ik claim geheid het eerste plak. Heb geen concurrenten, dus serveer ik geen gebak. Er kwam uit ter ere dat er is geen competitie, kan wel kloppen. Want dit is eredivisie.